En dan graag jullie echt aandacht voor Bjorn van Rozen en Mark Platkamp. Oh, Gijs. Allereerst hartstikke gefeliciteerd met je cd, man. Te gek. Ja, het gaat ook een beetje over Gijs, dit. Het is nooit genoeg. Het stinkt, het schrijnt, het werkt, het roest. Het loopt in de weg, of slechts een beetje, net genoeg om je kapot te irriteren. Het hoopt, het droomt, het vreest, het huilt, bittere tranen, of het huilt naar de maan als er niemand luistert. Het hinkt, het kermt, het klaagt, het verzaakt te geven, het verzaakt zich van nature te conformeren. Het brengt, het blijft, het voedt, het verzacht de pijn. In situaties waar niemand de waarheid spreekt. Het is liefde. Het is leven. Het is dolen. Het is dode dichters, papier, verrotting, vergetelijkheid. Als een doos dichtbundels die de douane niet doorkomt vanwege opruimend karakter. En het is drank. Veel drank. Naast onophoudelijk roken. Maar het is blijkbaar nooit genoeg. Want het stopt pas bij de dood. Behalve dat stinken dan. Dit is een gedicht. Ik rook en ik probeer ook eens te stoppen. En ik dacht, hoe kom ik daar ooit uit? Het is nog steeds niet gelukt. Mijn ontwikkeling als roker. Hey, lekker. Zo mooi ze was. Een jaar in beeld voor mij nog te beleven. Zo ook haar geur, de aroma van ervaring, werd mijn lied. Ik ervoer de aangereikte vrijheid, een enkeltje nu, in dat moment. In dat ene moment, toen mijn nieuwe ik en jouw nieuwe mij, ons nieuwe wij werden. En nooit meer niet. Want was er ooit zonder rook een echte held die telde? James, Jim, John, Bill, Kees, Snoop, M, Andy, Debbie, Janice, Flea, Charles... En Dem, Simon, Herman, Nina Hagen. Sollst du gar nicht erstmal fragen? Zelfs Mark Twain. En verder iedereen. Voor de rook 3. Grapjes maken over kanker, omdat je bang bent. Dat je dan de uitverkorene, de bangste van je klas, de enige zonder bestaansrecht, de vleesgeworden aap, de aap geworden gewoonte, niet erkent. Je niet uit de tuin laat lokken als de plexiglazen vrijheid, het tijdperk van de brandgaten en de overhemden uitlaat en je je schouders ophaalt bij elke mededeling. Nou, het laatste stuk is dat ik gestopt was. Ik dacht dat ik echt gestopt was. Hoor. Nu is er leemte. De aangenomen opstekers verruild voor complimenten in een sociaal netwerk van al dan niet rokers. Voor mij 10 anderen, na mij zelfs. Ik bekeer me tot snoep. Van Fisherman's Friend tot dubbelzout. Van chocola tot suikergoed. En van die dure knoflookworst. In oude schapendarm. En houten plankjes met kaas en bitterbruin of blonder bier. En piepjonge jenever. Met water, water. Grote glazen water die ik met de sereniteit van jouw glimlach over mijn lippen giet. Het ongeboren kwaad verdrink ik, de karakterloze, met zijn toekomstdroom van tijd. Dank u wel. Deze heb ik voor Gijs geschreven, al een tijd geleden. En die kwam ik tegen en dacht ik, wat toepasselijk. Hè? Toch. Dat is een, wat doen we erbij? Een van de bluesachtige dingetje van Gijs? Oké, alles lotsbestemming. Als jouw woorden in inkt op huid geen betekenis verhullen, Gijs, dan wat je altijd zal zijn, beloof ik met bloed authenticiteit. Als een camouflage in een blauw landschap van ogen en borsten, boven lavendelvelden. Zo is het leven, zei je. Alles lotsbestemming.
laatste liedje heb ik nog voor jullie. Johnny de Selfkicker, Johnny van Doorn, schreef dat met Herman Brood. En Herman voerde dat ooit uit. Staat op een B-kantje ergens. Moetie, ik vind dat gar niet slim. Dat toen niemand tegen meer lacht. Dat ze vergesst mij zo'n futteren. Ik ben toch schon 8. Oh, Mutti, ik vind dat kein probleem. Dat ik jede Woche van een nieuwe Vati auf mijn Popo krieg. Ik vind dat niet schlimm, Mutti, dat du niemals gegen mir lacht. Ik heb nur einen Wunsch. Für den nächsten Weihnacht, ich möchte gucken. Gefeliciteerd. Jongens, veel plezier nog. Dankjewel, Mark Platenkamp.